VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Seacon Logistics, Keulen Automateriaal, Vervoerscollege Venlo en Daily Gourmet Catering en Lunch Service. Nee, ik sta hier niet met angst en beven omdat ze nou 6-0 van Fortuna hebben gewonnen. Moreno Rutte over de komende tegenstander Heracles. Zometeen meer over deze komende thuiswedstrijd. Verder Mauri Steijn over Sušić en Samuelsen en de top 3. Maar nu eerst terug naar de laatste wedstrijd. AZ-VVV. En veel slordigheden. Wanneer straft AZ dat af? Ik denk nu. Ja! Dat kon ook niet uitblijven. In de 7e minuut. Til blijft wachten. En kiest de korte hoek. Een slordige bal. Nu van Post. Idrissi op tijd geven Stengs. Nou, 2-0. Ja! Weer verknoeid. VVV het voor zichzelf. Ja, en zo nodig je AZ ook uit tot rustig afwachten. Stengs nu. Weer Rutte, die wit. En dit is een hele fraaie poging. De beste van VVV, van Joosten. Draait die bal om de doelman heen, maar ook net naast. Maher, komt hij dan nu? Ja, daar is hij. Seuntjens, Mats is de man die de beslissende tik lijkt uit te delen. Het was de bedoeling om AZ te overrompelen daar met een aangepaste speelwijze. Zeker in vergelijking met hoe wij vaak spelen. En nou, ik denk dat we daarin gelukt zijn, zeker de eerste helft. Alleen we hebben daarin wel te makkelijk de doelpunten weggegeven. Dat hebben we helemaal zelf gedaan. Als je na een half uur 62% balbezit hebt en na de rust 55% balbezit uit bij AZ, dan doe je denk ik heel veel dingen goed. Druk zetten, het positiespel goed spelen. Maar ja, je geeft zelf in twee momenten van slordigheid geef je de wedstrijd weg. En dan is het 2-0 en dan probeer je... Ja, het is jammer dat we niet vlak voor rust met het schot van Joosten de 2-1 maken. Na de tweede helft probeer je de aansluitingstreffer te maken, maar... Daar waren we niet bij macht om dat te doen. En na de 3-0 is de wedstrijd gespeeld. Nou, verklaring voor het feit dat je zo makkelijk weggeeft achterin? Of is dat gewoon toeval? Nou ja, ongelukkig met name. Een ongelukkige bal van Tristan die hem aan wil nemen of op tegen zijn been aan krijgt. En die naar een speler gaat die daar eigenlijk nog staat te wachten. En denk een foute opbouwsituatie. Tweede doelpunt. Dus ja, dat... Dan houdt het je plan, dat valt dan eigenlijk in duigen na een minuut of 20. Hoe is dat voor jou vanaf die linkerkant? Het is even schakelen natuurlijk. Het is wat de oriëntatie wat iets anders is dan rechts natuurlijk. Alleen ik denk dat het op zich wel redelijk afgaat. Het is niet heel anders, het is alleen je komt met je verkeerde been uit. Maar ik moet zeggen dat ik ook aardig met links kan trappen. Dus in die zin heb ik niet heel veel moeite mee. Het is voornamelijk positioneel staan. Dat is nog wat lastiger dan de rechterkant. Sušić ontbrak. Was dat ook tactisch of wilde je hem rust geven bijvoorbeeld? Kan ik me ook nog voorstellen in zo'n wedstrijd. Ja, dat was ook een deel tactisch. En voor de gekozen speelwijze. En ik vond ook dat Tino na de winterstop niet de Tino is als voor de winterstop. Dus... leek ook wat vermoeid, vond ik, in die week daarvoor. En daar hebben we over gesproken. En ik heb aangegeven dat ik andere keuzes maakte op het middenveld. En die keuze die heb ik afgelopen zaterdag gemaakt. En we zullen kijken hoe het vrijdag is. Ja, voorheen kon je altijd vanuit gaan dat 34 punten dat je veilig bent. Maar dat is dit jaar denk ik heel anders. De middenmoot is zo groot dat je denk ik iets meer punten nodig hebt. En misschien is 35 wel genoeg. Maar dat is koffiedik kijken. Kijk, je kan nu nog niks van zeggen. Het enige wat je nu ervoor moet zorgen dat je eigenlijk zoveel mogelijk clubs onder je houdt. En we houden nu nog genoeg onder ons. En zolang we dat blijven volhouden, dan is het prima. Kijk, het zijn misschien maar 5 punten met de streep. Maar ik denk als je nog 8-9 clubs onder je kan houden, dan... er zijn heel wat ploegen die over jou heen moeten komen. Dus, en ze kunnen niet allemaal winnen, want ze spelen ook nog tegen elkaar. Dus zolang we dat kunnen volhouden, dan is het goed, denk ik. Ja,
En we zagen het al een beetje aankomen, maar deze week is Martin Samuelsen vertrokken bij de club. De 21-jarige Noorse aanvaller, die gehuurd was van West Ham United, keert terug naar zijn geboorteland. Samuelsen was niet gelukkig met zijn situatie. En, in het begin een aantal keren gespeeld, maar hij is toch van lieverlee uit de ploeg beland. Of op de bank beland, omdat ik daarin andere keuzes maakte. Joosten, die steeds fitter werd en die veel speelminuten heeft gemaakt. Dan kom je tot de conclusie dat hij niet gelukkig is. En dan ga je met elkaar in gesprek. Hij heeft altijd hartstikke goed opgesteld ten opzichte van de club. Hij heeft nooit gezeurd als hij niet speelde. Hij heeft toch het verzoek neergelegd of hij weer terug mocht naar Noorwegen. Om in ieder geval weer aan het voetballen toe te komen. Dat verzoek hebben wij ingewilligd. Want het heeft ook niet zo heel veel nut om een speler hier te houden die niet meer gemotiveerd is. Of die met zijn gedachten eigenlijk iets anders wil. Dus in goed overleg hebben wij besloten hem toestemming te geven. That's it. Nou, je had het misschien al eerder verwacht in de winterstop zoiets. Maar dat had te maken dat het niet sneller geregeld kon worden dit? Of? Ja, dat speelde al wat langer. Alleen eer dat het papierwerk en eer dat we er ook met West Ham uit waren. Want daar was hij uiteindelijk eigendom van. Dus duurde het wat langer. Maar gelukkig voor hem is het zelfs nog rondgekomen. Absoluut een talent? Ja, zeker. Nee, zeker een talent. Want anders speel je niet bij West Ham. Alleen wat wij ervan verwacht hadden of wat wij van een speler verwachten. Ja, dat daarin heeft hij de concurrentie verloren van bijvoorbeeld ook van Patrick Joosten nu aan de zijkant. Of van Opoku aan de zijkant. Ja, dan wordt het moeilijk. Je bent toch een speler kwijt dan. Er werd eerder gezegd van ja, als er een weg gaat, komt er ook er een bij. Dat lijkt me in deze situatie niet, of wel? Nee, dat is heel lastig. Hè? Want je valt dan in spelers die ergens anders geen contract hebben of die al lang niet gespeeld hebben. Die kans acht ik niet zo groot. Dan moet je ook altijd afvragen wat je binnenhaalt. Hè. Dat zijn toch spelers die ergens weg moeten of die niet fit zijn. Dus wij zullen denk ik gewoon met deze groep het seizoen afmaken. Ik ben heel blij dat deze groep verder rest intact is. Iedereen is fit. Het belangrijkste is dat we iedereen fit houden. Weinig blessures en schorsingen. En dan heb ik heel veel vertrouwen in de afloop van het seizoen. Tino Sven Susic speelde ook volgend seizoen voor VVV. De club heeft de optie in zijn contract gelicht. De middenvelder stond de afgelopen tijd in de belangstelling van diverse clubs. Is echt een uitstekende speler waar wij heel blij mee zijn. Ondanks dat ik die één of twee keer dit jaar buiten de ploeg heb gelaten. Het hartstikke goed doet. 5 doelpunten gemaakt inmiddels. Een belangrijke pijler in de ploeg. En ja, dat is iemand waar we ook in de toekomst mee verder willen. Dus vandaar dat we al heel snel hebben besloten zijn optie te lichten. En ik denk dat het uitstekend nieuws is dat wij in staat zijn om dit soort spelers aan ons te binden. Nou, de vraag blijft natuurlijk altijd nog wel of hij na de zomer nog steeds in Venlo speelt. Want, ja, hij staat in de belangstelling natuurlijk. Ja, dat is waar. Maar goed, dat weet je nooit. Er staan meerdere spelers in de belangstelling. Dat moeten we altijd afwachten. Dat weet je bij een club als VVV, dat je je beste spelers kwijt kunt raken. Maar goed, als ze dan uiteindelijk maar de prijs betalen die wij willen en wij kunnen weer doorschakelen, dan dat is nou eenmaal gegeven als je bij een club als VVV werkt. Dan naar de komende wedstrijd. Vrijdagavond komt Heracles op bezoek in de Kuil. De Tukkers zijn goed op dreef de laatste weken met hun overwinning op Ajax. En de 6-0 afgelopen weekend tegen Fortuna Sittard. De heenwedstrijd verloor VVV kansloos met 4-1. Vorig seizoen wonnen de Venlonaren in eigen Kuil met 3-1 van Heracles. Ja, is een goede ploeg met heel veel voetballend vermogen. Staan boven ons, hebben ook al 32 punten. Het hele seizoen ook al in het linkerrijtje. Dus dat is heel knap wat zij presteren. Goede buitenspelers die een goal kunnen maken. Het zit gewoon goed in elkaar daar zo. En dat wordt een geduchte tegenstander. Maar ja, ik denk dat zij ook zo over ons denken. Ik denk als zij ons analyseren en naar ons kijken, dan is het verschil maar 3 punten en is maar 1 plek op de ranglijst. En zullen zij ook datzelfde verhaal, zoals jij dat nu breekt over hun, zullen zij dat ook over ons zeggen. Dat is een lastig te bespelen ploeg. Veel mogelijkheden. Dat zal voor beide ploegen een interessante pot worden. Ik weet ook dat Heracles uit en thuis weer van verschil is. Daaruit moet je ook vertrouwen kweken, denk ik. Of ze nou 6-0 winnen, daar ben ik niet zo wakker van. Ik kijk eerder naar onze eigen wedstrijd. Vrijdag is voor mij een heel andere pot dan vorige week. Dat zie je ook bij wedstrijden in het verleden. Dat de ene overwinning is de andere week niet. Dus ik sta hier niet met angst en beven omdat ze nou 6-0 van Fortuna hebben gewonnen. Kijk, vorig jaar verlies je daar ook kansloos. En
thuis win je met 3-0, dus zeg niks. Ja, hoe staan de spelers ervoor? De jongens van schorsing zijn natuurlijk terug, maar blessures op dit moment? Ja, blessures is ook iedereen terug. Dus Roe Jansen die is op de weg terug. Verwacht ik vrijdag wel weer erbij. Opoku is terug. Promes en Kum die zijn weer beschikbaar. Dus ik heb vrijdag weer een volledig fitte selectie. Dus dat is heel fijn. Over ruim 2 weken, om precies te zijn op zaterdag 9 maart, speelt VVV thuis tegen Excelsior. Wij mogen 2 VIP-tickets weggeven voor die wedstrijd. Geef daarvoor het antwoord op deze vraag. Welke oud-speler van VVV is momenteel actief bij Excelsior? Weet jij het antwoord? Op de Facebookpagina van zowel Omroep Venlo als VVV Venlo staat een deelnameformulier waar je je antwoord kwijt kunt. En wie weet word jij uitgekozen voor de VIP-tickets voor de wedstrijd VVV Excelsior op zaterdag 9 maart. Zoekt weer de ruimte om zelf uit te halen. Oh! Ja, bij de eerste had je nog het gevoel, daar zit wel heel veel geluk bij. Van richting veranderd, wat doet Swinkels nou precies? Dan kan je een hoop vraagtekens zetten bij wat ADO daar allemaal doet. Geen vraagtekens nodig, dit is een werelddoelpunt. En Post die zijn kans schoon ziet en geweldig scoort. Wat schiet hij die bal prachtig in de bovenhoek. En VVV staat met 1-0 voor. En dan heeft niemand het meer over al die doelpunten die de deur uitliepen. Leemans, T, Van Krooi, want Post is er nog. Versneld. En haalt volle overtuiging de trekker over. En dan komt Wellenreuter er niet meer bij. Post bezorgd bij Rutte. Rutte, schijnbeweging, voorzetje. Nou, Seuntjes er maar. Nee, van de lijn gaat de Troepé. Nogmaals, het kan nog. Nee, Susic ook niet. En Grotton, ja, dat lukt wel. J. Roy Grot met zijn tweede van het seizoen en de beslissende treffer in dit duel. Dit is de top 3 van VVV. Evren Korkmaz mag er deze week een nieuw fragment inzetten. Maar eerst moet er één uit. De vreugde dans van Maurice Stijn. Het was wel een mooi moment, maar ik vond de andere twee momenten toch belangrijker, denk ik. Hij neemt het je niet kwalijk, denk ik. Ja, ik hoop van niet. Hey, 1 eruit en 1 erin. Welke gaat dat worden? De 2 goals van Penny, Malapaat, tegen Willem II. Ook, die is vandaag ook jarig, dus daarom heb ik hem erin gedaan. In de top 3. Wat vind je van hem als spits? Ja, dat is een zeer goede spits, zeer snel en maakt ook alles af. Super spits om in je team te hebben. Tegenover Dankerlui van Ooyen, lekker de bal en de goal van Mlappa. Dat is dus succesvol. 8e doelpunt van het seizoen voor Mlappa. Van Ooyen, kans voor Mlappa. Mlappa, dat moet hem zijn en dat is hem. Het staat 2-1 voor VVV. Zo sorteert die wissel van Maurice Stijn meteen effect. Van Ooyen naar het middenveld. Van Ooyen bereikt Mlappa. En Mlappa maakt zijn tweede doelpunt van de avond. VVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door Seacon Logistics, Keulen Automateriaal, Vervoerscollege Venlo en Deli Gourmet Catering en Lunch Service.